Ambitie en het hebben van een drive is de allerbelangrijkste stap, het allerbelangrijkste ding als het gaat om het creëren van een beter leven, een groot leven, een kick-ass leven. En heel veel mensen die blijven vastzitten in, ik weet niet goed wat ik wil, ik weet niet waar ik goed in ben, ik weet niet wat ik heen wil, of waar ik heen wil. En dat stukje waar het stukje ambitie mist, waar de drive mist, waar weten waar je heen wilt mist, maakt dat je nooit uit patronen gaat komen waar je nu in zit. Dat maakt dat je jouw visie hebt zoals die op dit moment is en dat je de dingen ziet zoals ze nu zijn en niet kunt kijken, niet kunt zien wat de volgende grotere mogelijkheden zijn. En dat hele stukje ambitie en drive is ook het belangrijkste als het gaat om het dealen met dat stemmetje in je hoofd dat zegt dat je niet kunt of dat het jou moeilijk maakt. Is nodig om te zorgen dat je kunt dealen met tegenslag. Is nodig om te zorgen dat jij doorgaat op het moment dat je ook werkelijk bezig bent met die veranderingen. Want hoeveel mensen zijn niet bezig met afvallen, met meer sporten, met beter aan hun gezondheid werken, op hun bedrijf focussen om dat te laten groeien, bezig met datgene waar ze al jaren tegenaan lopen, mee struggelen, dat net niet lekker doorbreekt, zonder werkelijk verder te komen. Er zijn zoveel ondernemers die een soort van net wel rond kunnen komen. Er zijn zoveel mensen die 10 jaar lang iedere dag op dieet zijn en nooit een gram afvallen. Er zijn zoveel mensen die toch iedere dag naar de sportschool gaan, maar het een beetje half gebakken doen en nooit werkelijk verder komen. En wat daar mist is de ambitie, is de drive om ook werkelijk wat te gaan bereiken. Om ook werkelijk stappen te gaan zetten om te gaan veranderen. En je kunt wel blijven zeggen tegen jezelf, tegen anderen, maar vooral tegen jezelf. Dit is wat ik wil, dit is wat ik ga doen, dit is wat ik neer ga zetten. Maar als je tegen jezelf liegt en eigenlijk helemaal niet die drive hebt om door te gaan, helemaal niet die ambitie hebt om door te knallen, dan gaat het je niet lukken. Je moet weten wat je wilt, waar je heen wilt en waarom je het wilt. Want op het moment dat jij weet waarom je iets wilt, wat het jou gaat opleveren, wat het andere mensen gaat opleveren misschien, als je weet wat het gaat doen als jij jouw doel behaald hebt, kun je ook gaan zien wat het grotere geheel is, wat het grotere effect is dat achter jouw doel ligt. Dus het doel achter het doel. En dan zul je gaan merken dat als je dat grote beeld voor je hebt, precies ziet, dit is wat ik ga doen, dit is hoe ik een verschil ga maken, dat je dan ook uit bed kunt komen al ben je moe. Dat je dan toch goed voor jezelf kunt zorgen, ook al merk je aan alles dat je eigenlijk een eetbui zou willen hebben. Dan merk je aan alles dat je toch gewoon gaat werken, al heb je een vaste baan waarmee je 60 uur per week van huis bent, dat je toch gaat werken aan jouw bedrijf, aan jouw missie, aan jouw passie. Omdat dat is wat je wilt. En wat ik net ook aangaf, die stem in je hoofd, die ga je alleen overwinnen als je een mega grote ambitie hebt. En een heel simpel voorbeeld, gisterochtend had ik weer een heel lang gesprek met mezelf. En s ochtends om 5 uur ga ik uit bed. Ik werd 4:15 wakker en ik dacht, oh, kak. Dus heb ik nog een kwartier, kan ik eigenlijk net niet meer slapen, want dan lig ik net weer te slapen en dan gaat de wekker, dat is niet lekker. Ik ben ook nog best wel moe, ik heb gisteren ook gevlogen, ik moet ook wel een beetje wennen aan een nieuw ritme. En nou, ging door en door en door. Allemaal redenen om niet uit bed te gaan, wekker uit te zetten en gewoon door te slapen totdat ik zelf wakker werd. Maar voordat die stem won, dacht ik aan wat ik wilde. Wat is het nou dat ik verdorie ga doen? Wat is het dat ik ga neerzetten? En past het daarbij dat ik in bed blijf liggen? Nee. Dus ik ging uit bed. En vervolgens beneden kom ik weer in gesprek met mezelf. Want ik moest gaan sporten. Dat doe ik iedere ochtend. En dat duurt maar een kwartier. Maar na 5 minuten die stem in mijn hoofd. Ja, misschien kun je het ook beter gaan opbouwen. Want deze intensiteit heb je echt al heel lang niet gedaan. Dus als je dit gewoon in één keer volle bak een kwartier gaat doen. Dat is gewoon echt niet slim. En je hebt ook best wel spierpijn. En misschien is het ook wel verstandig als we gewoon eventjes rustig gaan wandelen. Dat is ook wel goed om mee te beginnen. Het ging door en door en door. Na 5 minuten heb ik vervolgens van minuut 5 tot minuut 15 non-stop een conversatie gehad met mezelf. Waarom ik moest stoppen. Waarom het te zwaar was. Waarom ik geen zin had. Waarom het een hele goede reden was om toch te gaan stoppen met sporten en eventjes niks te gaan doen. Waarom het toch verstandig was om weer even terug naar bed te gaan. Al die dingen kwamen in mijn hoofd. En de enige reden en de enige manier dat ik daar doorheen kon beuken, was omdat ik weet wat ik wil doen.
Dat ik weet wat ik wil bereiken, waar ik heen wil, wat mijn grote missie is hier. Dat ik de komende jaren wil gaan doen. Maar ook wat ik de komende 2 maanden hier wil doen als we in Nederland zijn. Omdat we in deze 2 maanden heel hard gaan beuken. En daar hoort nou een bepaald patroon bij. En dat stemmetje ging door en door en door. En dat kwam ook op het moment dat ik koud ging douchen weer langs. En er was een reden om dat niet te doen. En het was vervelend. Maar denken aan wat je wilt. Aan waar je heen wilt. Maakt dat hoe hard dat gesprek in je hoofd ook gaat. Hoe hard die stem in je kop ook is. Die zegt dat je het niet moet doen. Dat nu niet het moment is. Dat het gevaarlijk is. Dat het riskant is. Dat het moeilijk is. Dat het zwaar wordt. Dat het nu niet het goede weer is. Dat je, wat de reden ook is. Ga terug naar die ambitie. Ga terug naar datgene dat jij wilt bereiken. Schrijf het desnoods op. Wat is jouw doel achter je doel? Wat zorgt ervoor dat je echt die energie van binnen voelt dat je door wilt gaan? En ga daarvoor. Zorg ervoor dat die ambitie wint. Zorg ervoor dat jij blijft groeien. Vergroot jouw visie. Kijk niet alleen naar de dingen die je nu weet en kunt, maar vergroot hem. Want je kunt dingen leren. Je kunt beter worden. Je kunt een totaal andere weg inslaan. Als jij weet wat jouw ambitie is en jij bereid bent om tegen die stem in je kop in te gaan en te blijven doen wat nodig is, dan zul je gaan merken dat je bij die ambities gaat komen, dat je blijft groeien en dat je een onwijs kick-ass leven neer gaat zetten.